Vanaf maart zijn we begonnen op het schoolplein van de Pelikaan. Iedere zaterdagochtend om 10 uur. De meiden doen mee van ongeveer in de leeftijd 4 tot en met 15 jaar. Zijn in 2 groepen verdeeld. De mini-trails en de tiener-trails. En bij Infinity doen we aan trails, batontwirling met een majorettenstok. Infinity is een trailclub. Het lijkt een beetje op ritmisch gymnastiek, op turnen, op dansen. We gebruiken een stok. Ja, we gebruiken een baton. Dit is een baton. Een baton bestaat uit een bal en een tip. Tip is het kleine punt, bal is het grote punt. Het belangrijkste is dat je tijdens het dansen de baton continu draaiende houdt. De baton mag niet op de grond vallen, dan is het een drop. Jongens mogen ook meedoen, absoluut. Maar uit mijn ervaring zie ik wel vaker dat meisjes toch meer geïnteresseerd zijn. Als klein meisje was ik 7 jaar en ik ging toen verhuizen. Tegenover mij zat een trailclub. Ik zag daar elke dag de trailclub voor mijn deur op het parkeerterrein zag ik ze twirlen. Dat vond ik leuk. Toen ben ik zelf thuis een stok gaan zoeken. Dat heb ik uit een oude kast gehaald en dan ben ik mee gaan twirlen. Ik ben de meiden na gaan doen wat ik dus dagelijks door het raam zag. Op een gegeven moment ging ik ook buiten twirlen, dus met mijn eigen verzonnen majorettenstok ging ik twirlen. Toen werd ik naar binnen gehaald door de twirlclub en die vroeg aan mij van, hey, zit je op majoretten of zit je op twirlen en waar heb je het geleerd? Ik zeg, nee, ik heb het geleerd doordat ik dat iedere dag uit mijn raam heb gezien bij jullie. En zodoende ben ik bij de twirlclub terechtgekomen. Daar heb ik een aantal jaren getruld. In de puberteit kreeg ik andere interesses, ben ik heel veel gaan buikdansen. En ik woon nu sinds 5 jaar op Bonaire. En mijn dochtertje is 4 jaar. En toen dacht ik, voor mijn dochtertje van 4 is het heel erg leuk om te twirlen. Dus ben ik zelf een baton gaan bestellen en ben ik zelf ook weer gaan twirlen. Ik oefen nu zelf ook heel veel. En ben ik sinds maart begonnen ook andere meiden te trainen, elke zaterdagochtend. Ze kunnen mij bereiken via Facebook, heel simpel, Infinity Bonaire. Ze kunnen ook naar kledingzaak Bambino toe komen. Daar liggen invulformulieren, kunnen ze invullen voor een proefles. En anders mogen ze altijd langskomen op het schoolplein van de Pelikaan, elke zaterdagochtend om 10 uur. De leeftijd is vanaf 4 jaar tot en met 15 jaar. In de vakantie is er geen les. We starten pas weer 24 augustus. Ja, het zal heel goed zijn om vast in te schrijven. Inschrijfkosten zijn $50. Daarvan wordt een baton gekocht. Dat duurt ongeveer 3 weken levertijd. Dus als je baton binnen hebt, kan je gelijk eind van de vakantie beginnen met les. Ik zou heel graag competities willen organiseren. Wedstrijden waarin meiden een eigen solo kunnen bedenken. Mogen ze tegen elkaar strijden. Ze mogen eigenlijk gelijk beginnen. Als ze elke zaterdag komen, dan leren ze de basisbewegingen. Ze mogen zelf muziek uitkiezen. Ze mogen de baton ook mee naar huis nemen om een eigen solodansje te bedenken op eigen muziek. Elke zaterdag 1 uurtje trainen. En dan zoveel mogelijk thuis oefenen en trainen. Schrijf jezelf in bij Infinity. In de kinderkledingzaak Bambino kun je een inschrijfformulier invullen. Die mag je daar ook inschrijven. En anders kan je kijken op Facebookpagina Infinity Bonaire.